Sorry. My turn. My turn. Vervouw ako. Maar je hebt eens vast ik kan. Yummy. Yummy. Terug die lauwe. Makkelijk proeven. Ja, nou, dat is fout hoor. Maar je hebt pancake. Ja, maar snap ik het. Ja, van mij. Yummy. Ande. Pancake mo babae. Maar kung saan may pancake kayo? Ah, okay, pagi. Ada, pagi kayak sini ada. Ah. Do I have a towel? Babe, you want some cereal? Happy chocolate? Hey, slow down. Hey,